Goedemorgen jongens. Welkom terug jongens. We zijn weer bij een altijd bijzonder bij mij. Een bijzonder filmpje. Altijd leuk, gezellig bij ons hier. We leven vandaag rond de klok van 11 uur, 24 februari 2007. We hebben hier een hele mooie machine staan. Jullie weten, we zijn de experts in deze dingen. In deze driewielers. We hebben hier staan. Een Piaggio, nee, een Gilera Fuco. Een Gilera Fuco 500. Ik vind hem zelf mooi, vooral om die voorkant. Ziet er super mooi uit. Zo'n stoer ding. Loop maar even mee. Loop maar een rondje op. Hetzelfde als de MP3. Daar hangt een Master 500 motorblok onder. Niks raars. Kom maar mee naar achter. Kijk, als je met meekijkt. Mooie achterlichtjes. Als ik naar die achterlichtjes kijk, krijg ik het gevoel van een Aprilia SRWW. Mensen weten wat een Aprilia SRWW is. Had je in de eind jaren 97 had je die Aprilia scootertjes, die SRWW. De zo'n achterkant heeft hij, daar lijkt hij ook een beetje op. Achterkant ervan. En die voorkant. Kom hier. Lijkt wel een beetje op een dinosaurus. Super mooie machine. Wat is er met de machine? De machine maakt echt niks. Rijdt goed, stuurt goed. Top is die gewoon. Een klant van me, die ons ook van internet kent. Hij zegt, Isa, hij zegt, ik kan het ding kopen. Hij belt me op, hij zegt, ik kan het ding kopen. Maar hij zegt, maar ik heb er helemaal geen verstand van. Ik weet niks over deze dingen. Hij zegt, ik ga naar diegene toe, die dat ding verkoopt. Dan rijd ik naar jou toe, Isa. Kijk jij mij van af. Gisteren 23 februari, hij komt aanrijden in die regen. Hij zegt, Isa, wat vind je van die motor? Ik loop een rondje om. Ik zeg, ziet er mooi uit die motor. Ik denk dat het een schademotor geweest is. Rijdt goed, of voor de rest doet het allemaal goed. De motorblok is goed, of ik krijg niemand spul uit. Het is gewoon een leuk motortje. Maar ik kan aan mijn ervaring zien dat het een schademotor geweest is. Geen probleem. Ik zeg hem, als die maar goed gemaakt is, dan is het belangrijk. Maar we hebben één probleempje opgemerkt. Als je met mij meekijkt, even kijken. Ik zet hem recht op de balhoofd. De stuur zet ik recht op de balhoofd. Ik moet zo voor kijken. Recht. Kijk, als we recht van voren kijken, zien we dat de wielen naar mij staan. Zie je het of niet? Ja. Even kijken. Dan zie je de wielen ietsjes zo staan. Mm-hmm. Ja. Dus er is iets met die motor aan de hand. Heb ik hem gisteren ook gezegd. Ik ben bijna klaar, hoor. Kijk, en als ik de wielen recht zet. Kijk, even kijken, zetten we even. Staan de wielen nou recht? Jawel, ja. Maar wat, staan de wielen recht? Was aan de kantjes? Je wel, toch? Ja. Maar dat staat alsnog zo, hè? Kijk, nou staan de wielen. Nee, de wielen staan nooit helemaal recht. Kijk. Nou staan de wielen, als we de wielen recht zetten, als je met hem meekijkt, wat hier gebeurt. Ja. Zie je? Daar staat stuur scheef. Dus wat ik zie aan de motor, dat de stuur scheef is. De stuur is sowieso scheef, maar er is iets hier. Kijk, als we hier weer kijken, staat hij weer niet goed. Als we hem recht hebben op het balhoofd, staat hij daar weer niet goed. En als we hem hier zetten, staat hij daar niet goed. Dus voordat we een oordeel kunnen maken, wat wij gaan doen is, we gaan de hele voorkant loskoppelen. Demonteren, we gaan de hele voorkant demonteren en daarna gaan we kijken wat er aan de hand is. En daarna, als we het uit elkaar hebben gehaald, dan kijken jullie met ons mee wat het probleem is. Of het aan de man stuur ligt, of aan de balhoofd, of er is wat aan de hand. Dus gaan we naar kijken jongens, we gaan jullie nou verlaten. Ja.